In Aardenburg was afgelopen zaterdag een open dag van de brandweer. Er was veel te beleven en dat kwam mede door de komst van meerdere collega's van de ambulance en de KNRM. Dat zijn onze partners waar we regelmatig mee oefenen. Die hebben we uitgenodigd om hier ook hun voertuigen en boten te demonstreren en uit te leggen wat zij doen in de veiligheidsketen. Edwin Verschaven, ploegleider van de brandweer in Aardenburg, vertelt over de activiteiten. Nou, zoals je misschien op de achtergrond hoort is het rijden met de brandweervoertuigen voor de kinderen. We hebben een HV-inzet, demonstratie, vlam in de pan hebben we, spuitspelletjes voor de kinderen. En we hebben een onderdeel van de keuringsbaan. Dan kunnen mensen proberen hoe het is om een brandweerkeuring te ondergaan. Remco Verbiest van de afdeling Brandveilig Leven heeft ook verschillende dingen meegenomen om mensen bewuster te maken van wat er moet gebeuren in geval van brand. Deze container die is eigenlijk gebouwd op een thuissituatie om zo dusdanig te kunnen aangeven van hoe erg dat het eigenlijk is als je zelf in een huis vol rook staat, hoe moeilijk het is om de uitgang te vinden. Voor sommigen is het heel erg schrikken, inderdaad. Ja. Maar dat is juist hetgeen wat wij hier proberen te doen, is mensen voorbereiden op iets wat we hopen dat er nooit gaat gebeuren.